Stuur gaat je zo steken. Ik ga die defense doen. Dus op het gedeelde moment, iemand steekt, zie maar, steken. Bij die keel, naar dat lijf, dan gaat er een keel. Ga ik hier die afweren. Ik ga mijn laag naar achter doen, dat is een opbouw, dat is een bursten. Dus iemand valt je aan. Bursten. Dus je gaat niet alleen verdedigen, maar je gaat tegelijkertijd ook aanvallen. Iemand dat langs boven aanvalt, omdat dat op dat moment met die aanval het meest kwetsbaar is. Als iemand langs boven zou aanvallen, iemand langs boven, dat is weer hetzelfde. Ik sta hier, maar je gaat hier. Omdat hij sowieso iets geschruid gaat staan en ik ga automatisch hier. Dus heel simpel, en boven langs beneden hetzelfde. We moeten lef om dat te doen, hè? Als we echt aan de bal worden. Ja, dat is oefenen en oefenen, dat moet een automatisme worden. Hè. Dus als ze dat ingeoefend hebben, dan start ik met